krijgen. 2,5 meter pijnlijke nek. Kan alles bewegen. Trauma nek. Even kijken wat het is.
zijn wel meer vingers aangebrand, toch? Dat zei ik tegen Marco, maar ja. Het blijft een hele weekend hoor. Ik ook. Wij zijn toch bij die liquidatie geweest samen, s'nachts in Amersfoort toen. Ja. Met die man, dat we Ja. nog de DNA moesten afstaan. Ja. Oh ja. Dat is ik alweer vergeten. Ja, wat is jou? Met die plukjes Ja. dingen uit de jas kwamen. Ik vertel dat verhaal nog wel eens, hè. Ja. Toch die liedjes erop. Ja. Ja, tuurlijk. Maar waarom niet? Ja. Ik hoop wel maar dat hij niet iets vitaals heeft geraakt. Precies. Daar staat er iemand te zwaaien. Kijk eens. Ik kan nu niet zien of er iets recht achter me staat. Nee, maar dan wordt boem zo. Dat 42? Onderweg, Leander. Leander, dank je. Onderweg, Leander. Maar dat heb ik net al gegeven. Oh, sorry, langskrijgen, werkt hier.